gisteren dacht ik dus nog steeds Zuid-Koreaans te spreken. Ik zei, I know one word. Ik zeg, kujugaru opsumida. En dan was je zei, kujugaru opsumida. Ah ja, opsumida. Maar kujugaru, dat wist hij niet helemaal. En toen zei hij eindelijk, oh yes, very well, hot, zei hij toen. En dat is dan een soort sambal. Alright, the Dutch veterans are in town. They will stay in Korea for 4 days. I can happily join that trip until the end. We haven't met yet, but that's about to change. They stay here in this hotel. Every year, I feel relieved when a few veterans are still able to make it to Korea. It could very well be their last chance. This year, we have Korean War veteran Herbert and his daughter visiting, as well as veteran Nico and his daughter. For both men, it's their first time back in Korea since the war. Henny and her son Marco have also joined. Henny is the niece of Colonel Den Ouden, who lost his life in Korea. Then there's Patricia and her daughter, Yindi. Patricia's father is a Korean War veteran, but sadly could no longer make the trip himself. In this video, we start with the journey of veteran Herbert and his daughter Inge. And then some people actually push the red one. This one is the emergency call. It's not the flush. Hoe voelt het om weer terug te zijn na zoveel jaar? Nou, ik stond er versteld van. Want ik kende Seoul alleen maar uit puinhopen, dakken kapot en weet ik veel wat. En je ziet alleen maar schieten, de Amerikaanse soldaten en wij zelf dus ook. En dan kom je hier binnen en dan kom je in een wereldstad. Jezus, nou, je staat er stil van. Ja, maar ook al op de luchthaven gisteren. Ja. En toen ook zei je van, toen ik hier was de laatste keer, was het niks. En nu zit je op de 32e verdieping en Ja. kijk je uit over het rijkste deel van de stad. Heel geweldig. Ja. Dan denk je, nou, dat is toch een mooi. Dat wij dan een beetje geholpen hebben aan de opbouw. Ja, daar heeft u toch voor gedaan, hè? Ja, natuurlijk. Ik denk dat ik hier een van de oudste ben. Want ik ben nu 93. Mooie apparatuur. Kijk Pap, het is een cameraatje. Zo. En hier is een microfoon. Ja, En kijk dan. Kijk. hartstikke mooi. En blijft verticaal, horizontaal. Hij blijft stabiel. Mooi hè? Jongen, En als we de jongen. andere kant wil zien, 3 keer klikken. Ja. En dan zien we... We lijken wel een beetje op elkaar, Ja. hè? Maar hoe is het voor de dochter om... Ja, heel bijzonder. Ja? Ja, heel bijzonder. Heb je veel meegekregen over de oorlog? Nou nee, vroeger niet. Nee? Een wijk was de laatste jaren. I can begin to imagine seeing Korea for the first time since the war and then being faced with this scenery. Lotte World Tower, the world's 6th tallest building. Alright, so we take bus number 3. And this is our guide for today. After the orientation, we went to the War Memorial, where flowers were placed in front of the plaque with the names of Dutch soldiers killed in action. Several of Herbert's old comrades were among them. En de kapitein Kamervaart, die was commandant Oostcompagnie, die werd overgeplaatst naar de A-compagnie. En in een of andere patrouille is hij toen gesneuveld. En dat is niet mijn verhaal hoor, maar dat is zo omdat ik hem ken. Ik heb zelfs een fotootje van hem, dat hij dus Sinterklaas binnen begroet op 5 december. Ja. Heeft u de naam gevonden? Ja. Er staan er meerdere. Zijn er meerdere? Kamervaart. Kamervaar. En van een anker erboven. The names were copied onto a piece of paper with a pencil, so the veterans could bring the names of their comrades back home. So they all have some time to shop now in Insadong. Insadong, one of Seoul's most famous shopping districts, is packed with tea houses, Korean restaurants and shops selling all kinds of traditional goods. It's the perfect spot for the vets to take a breather and for some excellent people watching. To my surprise, Herbert mentioned he wanted to buy a few hot packs to take home. Do you know what this is? It hit me. I had completely forgotten they are not so common in the Netherlands. He even got a kick out of watching the famous dragon's beard candy being made. A must-see in Insadong. 128, 256, 512. Middle size 1024. Kick on. Is het lekker? Heerlijk. Ja? I like Heineken. Tomorrow we're gonna meet again
at Changdeokgung Palace. I can't wait to explore a palace with the veterans. Hey, good morning guys. Another day, the veterans are on their way and all the other Dutchies to the Changdeokgung Palace. They will be here in about 30 minutes by bus. We're gonna look around, get a tour of the palace, and then after that we move to Busan. And then tomorrow, day number 3, there's going to be another full day of activities, and then we move back to Seoul, and then on the last day we go to the DMZ, Panmunjom, which is going to be special because some of the veterans, they have fought around the 38th parallel during the Korean War, and for them it's going to be a meaningful activity to do. Now let's wait and see what they think of the Royal Palace here in Seoul. I'm so happy they all got to sniff some Korean culture and take beautiful photos for the memory. And with Autumn foliage, there couldn't be a better moment. Wat vindt u van het paleis? Ja, ik zag weer ouderwetse vogelhoedjes op de boom. En ja, en wat denk je dan als je terugkomt hier? Nou, ik moet echt mijn ogen open houden. Want ik wil even niet denken dat ik dan droom dat ik vroeger hier in Seoul of ergens anders, in Yongdongpo of waar dan ook, of in Busan. Of ik dan die vrouwtjes zag met brede rokken en de mannetjes met die hele grote vogelkooihoeden. Ja, dan moet ik echt kijken. Dat zijn echt meer westerse mensen geworden. Maar vond u het mooi? Ik vind het prachtig. Dit heb ik eerlijk nog nooit gezien. We hebben alleen maar bossen en zandvlaktes en bergen gezien. Then we moved to Busan, where we arrived in the evening and an emotional day awaited us at the UN Memorial Cemetery of Korea the next day. Alright, good morning guys. Just woke up in Busan, and when in Busan you gotta check out the beach of course. So the veterans, they stayed in the Signal Hotel, which is the high tower here behind me. Today we're going to the UN Memorial Cemetery of Korea. Always one of the highlights of their trip. I'm really honored to be there and share that moment with them. Let's go meet them at the hotel after a nice cup of coffee, because that's what I need. I had a drink with all the staff that's helping the veterans this trip, and I'm pretty hangover. This is the amazing team helping the veterans. I've been to the cemetery many times and it never gets any easier to see the veterans greeting their old comrades. It's always so emotional to hear the veterans talk to their comrades buried here at the cemetery. Ik heb een maandje, of in december, ga je Sinterklaas weer begroeten. Ja? Oké. Hi. Wel zo zegt, weet je. Och. Ja. Ja. Hoe is het om hier te zijn? Heel, belangrijk wel ook, maar ook fijn dat het zo opgebouwd is. Maakt wel indruk op mij. Je stond weer. Prachtig. En vooral omdat de ambassadeur hier ook geweest is. En ik heb wel verschillende maten, heb ik hier ook wel zien liggen. Kijk, in Nederland is die Korea-oorlog natuurlijk niet zo bekend. Het wordt ook wel de vergeten oorlog genoemd. Hè? Mede dankzij hun is gewoon Korea nu een vrij land. Mm-hmm. En anders was Korea door de Noord-Koreanen gewoon ingepikt geworden. Dus ja. Dat heeft echt veel geholpen. Mm-hmm. En daar hebben zij een bijdrage aan geleverd. Zuid-Korea heeft zich natuurlijk spectaculair ontwikkeld na de Korea-oorlog in 7 decennia tijd. Mm-hmm. En dat is mede dankzij de overwinning in de Korea, of tenminste het feit dat ze de Noord-Koreanen en later ook de Chinezen hebben teruggedrongen. Then Herbert told me he headed to Korea in 1952 on an American troop transport ship with the 10th Detachment. After many years, he is returning to a place near where he was stationed during the war. Toen gingen we naar het front. Het was zo lang en zo breed, het is ergens in het midden of de 38e breedtegraad. Panmunjom, geloof ik, grens. Ja, Panmunjom. En dan mogen we helemaal geen militaire tekens of wat dan ook hebben. Je ziet de Noord-Koreanen terugkijken met de verrekijker. Ja, zie je de glinstering? Ja, nee, je ziet ze letterlijk staan. Oh, echt? Dus niet je middelvinger opsteken naar de andere kant. It's always a thrilling experience to visit the border with North Korea. And this time, our group has received special permission to access Panmunjom, a location very close to the border that has been off limits to tourists for several years.
For security reasons, we're not allowed to film a vlog here. Must be so strange to be back after more than 70 years at the spot where you used to walk in trenches and foxholes. I visited before in 2014 and 2018, but from the North Korean side. Now it's Herbert's turn, and I could hardly believe it when, after all these years, Herbert was once again standing face to face with a North Korean at the border. I can't even imagine what that must feel like. Now only one thing remains, a little surprise. Hoe was de reis? Fantastisch. Vooral de ontvangst hier. We werden helemaal in de watten gelegd. Iedere wens werd zo vervuld. En de reisleidster, nou toppie hoor. Het is 10 met de griffel voor mij. Wat was het mooiste moment? Heel het mooiste? Ja. Moeilijk. Gisteren denk ik wel, toch? Gisteren, ja. Bij de begraafplaats. Ja. Of niet? Ja, dat was wel het meest emotionele moment, ja. Dat wel, ja. Maar het mooiste moment, eigenlijk vanmiddag met die, hoe heet dat, safety journey en zo. Oh ja, bij de grens. Bij de grens, dat was ook mooi. Was het niet gek om Noord-Korea te zien, van zo dichtbij? Tuurlijk is dat zo. Maar, nou, dat was eigenlijk het laatste wat ik me gewenst had. Maar toen ik dat zag, die ene Noord-soldaat, of Noord-Koreaanse soldaat aan die trap bovenin. Nou, ik kreeg weer de kriebels in mijn keel. Ja? Nou, hij komt zo Zuid-Korea inkijken. En wij kunnen eigenlijk helemaal niks van hun zien. Ja. Nou, dus wat dat betreft, dan voel ik een beetje teleurgesteld. Waarvoor wij dat hebben hier gedaan. En ik zal het niet meer meemaken. Maar ik zou zeggen, een mooi einde hier. En hoe was het voor de dokter? Ook mooi. Ja? Ja, eigenlijk een paar dagen voordat we weggingen dacht ik van we gaan niet. Nou, uiteindelijk, hij wilde het toch heel graag. Dus nee, dat gaan we doen. Nou ja, en dan, ja, het is fantastisch. Echt. Nou, wel fijn om dat samen gedaan te hebben, toch? Zeker. Fantastisch. Ja. Ja hoor. Heel mooi om jullie hier in het land te zien. Ja, en hier een top verzorgster hoor. Ja. Dat hebben we gezien, ja. Ik heb één dingetje. Het is een donatie die ik wil doen aan Vox. Maar die wil ik symbolisch aan jou geven. Waarom? Nee, nou, een donatie moet je zelf houden. Ja, maar die is voor Vox. Oh, mooi. Nee. Oh, maar zal ik even een foto maken ervan? Ja, als je wilt. Ja, graag. Ja. Nou, zeg. Wat mooi. Ja. Zo hé. Oei. Deze moet naar Leo, hè, dan denk ik. Die moet naar Leo. Ja, Ja. dit is Symbolisch. ja. Inderdaad. Ja. Yes. Hartstikke goed. Ja. Hartstikke Nou, wat mooi. goed. Nu lekker gerust. Goed, Garo, opzoek me daar.